Dat Telesur de trendsetter blijft op het gebied van ICT-ontwikkelingen blijkt uit het upgraden van het mobiele netwerk met 4G LTE. Directeur Mike Antonius is dan ook zeer trots en content over deze stap van het bedrijf. Volgens hem is Telesur eerder met 4G op de markt verschenen. Dit was echter de eerste versie van 4G, benadrukt Antonius. Die technologie is zich gaan ontwikkelen en heeft verschillende versies. En nu hebben wij een meer advanced versie van 4G. De technologie is LTE, Long Term Evolution, staat daar een naam voor. En wij zijn nu op dit moment zover dat we LTE op mobiel hebben. Want ook LTE hebben we eerder geïntroduceerd, maar dat was LTE voor fixed-line verbindingen. En dat hebben we toen gepositioneerd in gebieden waar we onze zeg maar, vaste infrastructuur toen niet verder uitgebreid kon worden. Maar inmiddels zijn wij bezig om onze vaste infrastructuur zodanig uit te breiden dat wij met name met glasvezel in het bijzonder. En dat zal dan op den duur in resulteren dat we die LTE-aansluitingen in die gebieden die als fixed worden ingezet, zullen gaan uitfaseren. Feit is, nu hebben we LTE op mobiel en daarmee haal je snelheden die zeker 10 keer sneller zijn dan 3G. Ja, ja, ja. En nu zijn er dus testgebieden, Paramaribo, Noord en? Ja, we zijn gestart met bij de aankondiging met testgebieden. En dat is Paramaribo Noord en Paramaribo Centrum. Vele mensen vragen, ja, waarom Paramaribo? Weet je, Paramaribo, it's still our capital. Het commercieel en politiek zetel van Suriname is gevestigd in Paramaribo. Dus dat geeft eigenlijk het gewicht al aan waarom we de introductie in Paramaribo doen. We gaan gauw een verder uitbreiden. Eerst volgend is Paramaribo Zuid. En we geven zo gauw er andere area bekendgemaakt is, geven we de volgende door. Antonius verzekert dat deze dienst geen verhoogde kosten zal opleveren. Wel zal de klant erop moeten letten dat hun mobiel toestel LTE ready is. Op de vraag wanneer de testfase afgerond zal zijn, antwoordt Antonius dat dit afhangt van de tevredenheid van zowel het bedrijf als de klanten over de service. De service beoordelen wij ook sterk op hoe de klant het ervaart. En dat is echt een belangrijke focus voor ons op dit moment. En om die reden zeggen wij van, hey, customers, die voegen we toe aan het netwerk. Hoe performt het netwerk? Want het is anders dan wanneer ik plotseling begin te launchen en daarna wanneer ik gelaunched heb. En dan zie ik dat soort ervaringen. Klanten zijn niet tevreden. Nee, dat is de reden waarom we zeggen, hey, we kondigen het aan. Die service is er bij de aankondiging. En van daaruit optimaliseren we en wanneer we tevreden zijn en de klant is tevreden, dan launchen we. U weet, de vraag gaat komen, wanneer is het binnenland aan de beurt? Ja, die vraag gaat natuurlijk komen. Het binnenland is op dit moment aan de beurt doordat we werken aan ontsluiting binnenland. Het betekent we gaan tot ver in het achterland en nu naar Kuala, maar ze moeten alle lapado om daar voorzieningen te brengen en wij doen het natuurlijk ook op een bedrijfseconomische verantwoorde manier. In eerste instantie focussen we met LTE op Paramaribo en tegelijkertijd, zo gauw we naar de volgende fase gaan, kondigen we het volgende gebied aan. Dus voor de duidelijkheid, iemand heeft een geavanceerd toestel en wanneer je in dat testgebied bent, ga je meteen, het komt tevoorschijn op je scherm ofzo? Ja, vaak genoeg moeten mensen even hun toestel naar de instellingen kijken. Bijvoorbeeld hier op mijn toestel moet ik dan bij de instelling gaan van wireless, mobiel netwerk. Wireless mobiel netwerk en hier bij Preferred Network moet ik dan aanvinken dat het gaat om LTE. Want je ziet, je kan verschillende technologieën aanvinken, maar je moet er wel voor zorgen dat je LTE op je toestel hebt aangevinkt. Vervolgens is het handig om dan je toestel te restarten. En na het restarten dan attach je toestel op het LTE netwerk. En dan kan je dan van de LTE-services gebruik maken als je data geactiveerd hebt. Antonius zegt verder dat de belangrijkste reden waarom Telesur dit doet, ligt in de e-Suriname-visie. Hetgeen gerelateerd is aan het digitaliseren van onze economie. Dit zal de klant volgens hem in staat stellen sneller en beter zaken te doen. We
We zien dit soort dingen ook mondiaal gebeuren. Het is zelfs zo ver dat bijvoorbeeld in China men verwacht dat binnen de komende 3 jaar er geen cash-circulatie meer zal zijn. En cash-circulatie kost geld. Dus het kost ook het land geld om cash te circuleren. En willen we op den duur ook dat soort ontwikkelingen in Suriname hebben, dan betekent het, je moet een goede connectivity hebben. En TD-Zuur biedt op dit moment met breedband, op het vaste net als het mobiele net, een belangrijk fundament dat waarop er voortgeborduurd kan worden met toekomstige e-services. We hebben ook een e-service initiatief als het gaat om e-payments. Dat doen we samen met onder andere Southcom, waar mensen binnenkort vanuit hun mobiele telefoon betalingen gaan kunnen verrichten. De app die is op dit moment reeds actief. We hebben hem nog niet commercieel gelanceerd. We moeten nog voldoen aan een aantal compliances, want het heeft natuurlijk te maken met banking compliances. En daar zorgen we voor dat het allemaal waterdicht is en voldoet aan de standaarden, aan de banking standaarden. Maar niet zo fijn zijn als wanneer je bij wijze van praten de tuinman betaald moet worden. Je zou geen geld hebben, je hoeft niet uit huis te rijden, maar je kan gewoon vanuit je mobiele telefoon overmaken voor de tuinman. TD-Zuur-directeur Mike Antonius, met wie wij hebben gesproken over de upgrade van het mobiele netwerk met 4G LTE. Met deze upgrade geeft TD-Zuur invulling aan zijn rol als enabler van de e-Suriname-visie.